Goedemorgen, meisje. Goedemorgen, schatje. Goedemorgen, man. Kun je opstaan? We gaan zo eten. Oké. Hey, Romaisa hier. De eerste keer is het Ramadan en ik ben nu aan het ontbijten samen met mijn familie. Romaisa en haar familie zijn om 3:30 opgestaan om te ontbijten. Ook Imijn moest vanochtend al vroeg uit bed. Het is nu 4:15. Ik heb eigenlijk geen honger, maar ik ga weer iets klein eten. En daarna is het tijd om te bidden met mama en papa. Het is nu 9:00 in de ochtend. Normaal zou ik mij gaan verfrissen en ontbijten. Maar het ontbijt gaan we vandaag overslaan. De Ramadan is de 9e maand van de islamitische kalender. Wij, moslims, vasten dan van zonsopgang tot zonsondergang. Dit is ook het moment om arme mensen te helpen door eten of geld te sturen. Ik ga je eens laten zien wat er in de keuken gebeurt. Want het is eigenlijk traditie dat we lekkere dingen eten als het 's avonds is. Kijk wat mijn grote broer en mama in de keuken zijn aan het doen. We maken een heel lekker soepje. Zo, we maken ook groentesalade. Amai, dat ziet er lekker uit. Dit zijn mijn zusjes. Hallo, ik ben Meta. Hallo, ik ben Mirjam. Zij past er nog niet mee. Daar zijn ze nog te jong voor. Zwangere vrouwen, heel oude mensen en personen die ziek zijn, moeten ook niet mee vasten. Ramadan is ook een tijd om samen te zijn met familie en vrienden. Door de coronamaatregelen is dat nu niet mogelijk. Maar je kan wel facetimen of een kaartje sturen. Na de Ramadan vieren we het suikerfeest. Dan doen we onze mooiste kleren aan en eten we allerlei lekkere dingen. Ik heb er al zin in. Dankjewel om naar Karwi te kijken. En als je nu nog meer nieuws wilt zien, abonneer je dan zeker op ons YouTube-kanaal en bekijk ook deze video's.